mensen zijn weg. Wie heeft de beste start? En de startnummer 19, dat is Henk Snipper. Hij pakt de leiding. En natuurlijk is het even weg. Op de baan hier in de boer. Eventjes weer aanvoelen. Maar aan de leiding, startnummer 19, Henk Snipper. Hij gaat mooi. Tot dusver. Als hier die voorbij de jury waren, gevolgd door startnummer 533, Jannes Borsma. Die probeert dichterbij te komen. Maar nog steeds aan de leiding met startnummer 19, Henk Snipper. En dan is de strijd om die tweede plaats. Verder door gaat hij met 5,77. René Visser, die pakt die tweede plaats over. Een hele mooie strijd in deze klasse. Aan de leiding, staat nummer 19, Henk Snipper, gevolgd door 577, René Visser. En op de derde plaats is er ondertussen staat nummer 18, Mark Schreuter. En weer voorbij de jurywagen. Henk Snipper, gevolgd door René Visser. En op die derde plaats, Mark Schreuter. Ook Julian Steen probeert naar voren te komen. En dan kunnen zien, dames en heren, jongens en meisjes. De baan houdt zich prima tot nu toe. Mooi close race. En de gevecht is al niet afgelopen op die eerste plaats. Henk Snipper is nog steeds niet zeker dat hij als eerste wordt afgevlaagd. Van 577, René Visser, die probeert verder door te komen. Hij probeert het allemaal binnenzijde. Maar Henk Snipper houdt de deur dicht. Nog steeds een heel mooi gevecht. En ook stad nummer 18, Mark Schreuter probeert nog naar voren te komen om nog een plekje op te schuiven. Want dit zijn natuurlijk de eerste punten voor dit seizoen die hij kan verdienen. De eerste baan in deze klasse, boven 2 liter. Kom maar weg. En nog steeds zich weg om die eerste, tweede en die derde plaats. Dezelfde volgorde. Nog steeds. Maar René Visser, hij probeert er alles aan te doen om binnen door te komen. Ja, en helaas voor René. Hij verstoot de tweede plek. Max Schreuter, die neemt die tweede plaats over. En als eerste wordt hij afgevlakt. Met staat nummer 19, Henk Snipper, gevolgd door Max Schreuter. 204, Benny van Ouzen, dat is volgens mij de derde man. Maar zoals altijd, Johnny van mij, de officiële uitslag, zometeen horen. Kom ik zometeen weer terug met de officiële.